Hij wie lang de enigste Fries die het eer goud won op de Olympische Spelen. Tjinwurg is Its Postma fulltime boer. Hij docht niet meer in het rieten, maar zit er de komende weken wel voor. Ik heb juist zien dat het alweer mooi 10 voor u binnen in het begin van de middag. Dus ik denk wel dat ik het eerst even schenken. Ja. Oud-boenscoach, chef de mission en trainer van Postma, Henk Gemser, is nog altijd een bot bij het rieten belutsen. Hij koe wel naar Sochi, maar docht dat uit principe net. Ik ga net van snoepreisjes, want ik weet hoe krap het is onder basis. En dan zou ik dan 2 weken vrijhouden in Sochi. Nou, dat lees ik mezelf net uit. Mooi de hele discussie om Sochi hinnen en de homo-jochten ben bijna man gauw kleer. Wat Rutte nou docht, die discussie met dus de regeringsleiders, om die dus weer in de oorlog te brengen, wat het echt helpt. Maar dat is de route die gebeuren wat er net, via de reg van de sporters. Het IOC moet er beter dan nog denken van wij gaan die spelen houden. Ik bedoel, van, dan moet ze het net om Rusland gaan of dan moet ze het net om China gaan of wat van dan ik natuurlijk. Postma en Gemser verzorgen beide een soort medailles. Vooral op de lange afstand binnen kansen op goud grut. Al is de verkeerde wissel op de 10 kilometer mooi Gerard Kemkes en Sven Kramer van Fjouwerlijn nog net vergeten. Zo zeggen een lid Kemkes, maar aan de andere kant van de boarding dat het 10 kilometer is nou. Je zit in een labiel evenwicht bij het rijden. En je moet eerst goed bij de finish komen en dan zullen we zien. Maar voor mij is het, als je het zou calculeren op papier, het Sven, dan draai je gouden medailles. De shorttrekkers die trainen op Tialf zorgen vol verwachting uit naar de komende weken. Al is een medaille in deze sport dreig te versissen. Ja, als je op een ongunstige positie ligt en er vallen mensen voor je, dan kan je alsnog de winnende posities binnenslepen. Ja, het zit een stukje geluk aan. Maar wat er ook bad, er is niks mooier, grutter en wichtiger voor een sporter als de Olympische Spelen. De aandacht is natuurlijk heel erg groot voor een Olympische Spelen. En zeker als je dan ik nog woon hebben, dan er komt gewoon daarna wel een heel soort wordt er van je vrede.